We willen hiermee aangeven dat het rampjaar, maar wel met een hele eigen contour, ook deze regio getroffen heeft. En vooral Valkenburg, omdat het machtige kasteel Valkenburg in 1672 is opgeblazen, nota bene door de eigen troepen van de 7 Verenigde Provinciën. Het is eigenlijk wel een bizar verhaal. Stadhouder Willem III die het iconische Valkenburgse kasteel opblaast om de opmars van Louis XIV te stuiten. En met succes. De Franse vorst wist Maastricht een jaar later wel in te nemen, maar was zijn belangrijkste steunpunt om de stad te behouden kwijt. De actie van stadhouder Willem III heeft ertoe geleid dat we het kasteel nu kennen als ruïne. Zelfs Valkenburg is zijn zo vertrouwd met de ruïne als een klomp stenen. En dat er altijd al was. Het is ook 350 jaar een klomp stenen geweest. En ook een soort steengroeven. Men heeft daar ook bouwmaterialen vandaan gehaald. Maar ik denk dat heel weinig mensen weten waarom dat kasteel verworden is tot ruïne. En ja, opblazen en dan nog door eigen mensen, tussen aanhalingstekens. Niemand komt op zo'n bizar idee. En wat ik zelf altijd zo indrukwekkend vind, ik raak telkens weer onder de indruk, is dat je nu al een geweldig gebouw, of een rest van een gebouw ziet. Maar als je dan nagaat dat wat je ziet eigenlijk de kelders zijn van het kasteel, en dat je daar nog bovenop moet tillen de vroegere ridderzaal, dus laten we zeggen dat je daar nog een 10 meter bovenop gooit, plus nog een verdieping daarboven, de dakverdieping, waar waarschijnlijk woonvertrekken waren, dan is het een enorm gebouw geweest. En van een zodanige omvang dat het ook voor de wijde omgeving een heel bijzonder kasteel is geweest. Maar ja, dat is waar eenmaal. Wat het voordeel was van het opblazen is dat je een hele romantische plek in Nederland kreeg. In de 19e eeuw kwam het toerisme op gang. En ik denk dat de ruïne daar wel een rol in heeft gespeeld. Want waar vond je in Nederland nu een ruïne van een groot kasteel op een berg? De ruïne zette Valkenburg dus al vroeg op de kaart als toeristische trekpleister. Vandaar ook dat kunstenaars de plek veelvuldig schilderden. Ja, we hadden hier zelfs de eerste VVV, tegenwoordig Visit Zuid-Limburg. Maar de eerste VVV is in 1870 of zo opgericht in Valkenburg. En dat als uitvloeisel van een oorlog die hier gestreden werd tussen Nederlandse en Franse troepen. Een strijd die weer een beetje tot leven wordt gebracht in het Museum Valkenburg. Met afbeeldingen en wapentuig uit die tijd.